Waarom wil jij stockcar racen? Het is gewoon een heel ontzettend leuke hobby. Ik zit nu in de juniorenklasse. Dat betekent dat je 14 jaar bent en je hebt geen rijervaring, dan kom je gewoon in de junioren, niet bij de groten. Heb jij niet ontzettend veel geluk dat je vader zo'n auto kan bouwen? Ja, heel veel. Zonder hem was het niet mogelijk. Ik help natuurlijk ook en anderen ook, de monteurs van mijn team ook. Die sleutelen en dan komen we s'avonds hun thuis in het werk en dan komen ze bij ons langs en dan gaan we bezig met de stockcar. En wat zijn nou je verwachtingen voor de komende tijd bij het stockcar racen? Nou, natuurlijk wereldkampioen. Nou, eerst oefenen. Eerst zoveel mogelijk leren. We gingen altijd naar het stockcar races met die jongen van mij en op een gegeven moment daar werd hij er helemaal gek van. Hij zei, ik wil ook stockcar rijden. Nou, dus je vindt eigenlijk geen tekeningen om een stockcar te bouwen, dan moet je dus bij een ander beetje afkijken. En dan heb je wat, daar begin je mee. Je gaat uitzoeken op internet wat mag allemaal, wat is de eisen aan iets met veiligheid en maatvoering. Nou, er staat dus op een gegeven moment een breedtemaat en een lengtemaat wat een auto hebben mag. En dat heb je dus een basis om mee te beginnen. Ik ben van mijn werk dus lasser. Nou ja, dat is al het begin. Je kunt lassen al. Nou ja, en dan het materiaal op maat maken en in elkaar lassen. Je legt een Ford motor in, een 2 liter. En dat noemen ze hier een Pinto motor, een 205 motor. In de autosport staat veiligheid natuurlijk voorop. Heb je daar nou speciale voorzieningen moeten maken? Er zit een rolkooi in deze auto's. Nou, je moet dus hele goede gordels, gekeurde gordels erin hebben. Je moet goede helms hebben, noem maar op. Alles moet dus wel aan eisen voldoen. Hè? Met die kleding ook, brandwerend allemaal. Wat kost zo'n autootje nou? Nou, dan kun je ook een leuk ander autootje verkopen, hoor.